PSV Driewouden organiseren snel de mini-marathon. Maar het grote afsluiter een wedstrijd uit de Goldtech-serie. Dit is hinderrijden met fjouwerspannen. Joet, is het marathondag? Ja, Kun je daarmee een beetje meer van uitlezen? ja, dat nemen we de mini-marathon. Die hebben de outdoor, dan zijn heel grote hindernissen. En in de wintermaanden dan is dat een beetje modderig en koud. En dan doen we dan de indoors mini-marathon. En dat doen we in de hal. Nou, wij hebben hier dan een hele mooie hal voor, die is 20 bij 80. Dus daar is alle ruimte voor om toch het nodige in te bouwen. En toch de sport. Alles te blijven, snelheid, maar ook behendigheid. En dat is ja, het mooie van deze sport, omgaan met hinders. Maar straks hebben we de fjouwerspan. Nou ja, dat is dus, ik was de Formule 1 binnen de hindersport qua marathon. Het is alles komt te bekend. Wat durf ik? Hoe groot is mijn hart? Voor de wedstrijd wordt eerst goed het parcours verkend. Maar hoe weet je nou wat het parcours is? Oh ja, er staan kegeltjes staan er en er zijn hindernissen. Het is eigenlijk een combinatie. En de kegeltjes zijn poortjes, die zijn van 1 tot en met bijvoorbeeld 13. En dan moet je de rode kant, waar de rode bandje omheen zit, die hou je rechts. Het witte bandje hou je links. En dan liggen er 2 balletjes op voor de strafpunten. Maar dus je moet 1 tot en met 13 rijden. En soms is 1 van die poortjes is ook een complete hindernis. En die bestaat weer uit A, B, C, D, E. Het ging de eerste maand op het laatst dan nog even fout bij u, hoor niet? Nou ja, een klein stuurfoutje. Ik heb hele brave, lieve paarden, maar als ik zelf wat verkeerd doe, gaat het mis. Als die 4 paarden zo voor je willen samenwerken en je rijdt zo mooi rond, jullie waren er al van onder de indruk, ja, dat is fantastisch. Als jij zomaar op elkaar gaat zitten, je gaat gillen en schreeuwen, dan lukt dat niet. Zo'n paard moet je vertrouwen, die moet snappen dat hij door die hindernis kan lopen. Als je geen band hebt met zo'n paard, je slaat er meer ellende in als dat er goeds uitkomt. Dus je moet altijd lief en vriendelijk omgaan. Die zweep, die hebben we er ook wel bij. Enkel keer een tikkie om een paard een klein beetje zetje te geven. Paarden kunnen alles, wij moeten het ze alleen wel eens vertellen. Het is, je kan met 1 klap meer kapot maken dan je in 10 jaar goed te Absoluut, maken. dat zeg je heel mooi. Je kan met 1 klap meer stuk maken dan dat je in 10 jaar kan opbouwen.